Maar Louis, zijn jullie nu weer aan het spelen? Ik had toch gezegd dat hij niet meer mocht? Vandaag. Allee, 2 dagen mocht hij niet meer op een computer, hè? Maar allee, dat kun je niet menen. 2 dagen niet op mijn computer. Maar dan mis ik alles. Dan mis ik mijn vrienden. Allee, dan kan ik niet meer skypen en al. Hé, zo praat niet tegen uw ouder, hè? Dus het is al 3 dagen niet meer op je computer, hè? Begrepen? Dat kun je niet menen. 3 dagen niet op mijn computer. Kom, hou gewoon bij. Ik wil niet meer van je weten vandaag. Oh, jongen. Erover ze. Oh, fuck you. Ik heb niet gefilmd. Ja, dat gaat het. Oh, dat gaat hierover, ze. Ik ga ze vastplakken met plakband. Het is zo ver gekomen. Ik plak het gewoon vast met plakband. Nee, nog 1 keer. Nog 1 keer. Geef nog 1 kans. Ik geef dan weer nog 1 kans. Oké, we gaan eens testen, hè. Dat weet ik. Oh fuck, sorry, ik was vergeten iets.